De draken komen naar Venlo. Een co-productie met de Drakenstad Gent, maar ook met de gemeente Bezel, waar het 7-jaarlijkse volksspel De Legende van Sint Joris en de Draak tot leven wordt gebracht. Vandaag wordt er nog volop gewerkt om de expositie klaar te maken voor het publiek. Ja, we zijn zoals je ziet heel druk bezig om de voorbereidingen te treffen. De objecten zijn bijna allemaal binnen. En nu gaan we de puntjes op de i zetten, alles klaarzetten, teksten ophangen, licht wordt aangewerkt. Dat het één geheel wordt dat zaterdag natuurlijk voor het eerst naar het publiek wordt getoond. De draken, zoals wij ze kennen, lijken eeuwen geleden helemaal niet op vuurspuwende monsters. Tijdens de familie-expositie maken we kennis met tal van verschillende draken. In de Griekse oudheid was een draak veel meer een zeeslang. Op een gegeven moment zie je de meerkoppige slangen. Eigenlijk tijdens het christendom begin je inderdaad de draak te zien met 7 koppen. De 7 zonden, het gevaar. Dat was ook een teken van het heidendom. En eigenlijk pas in de latere middeleeuwen zie je dat de draak vleugels gaat krijgen. En het vuur is ook echt pas inderdaad iets wat later erbij bedacht is. Dus het heeft allerlei verschillende facetten. En hier achter je zie je eigenlijk de meest moderne draak. Dit is het eerste drakenskelet dat we eigenlijk kunnen zien op de wereld. Want er is nog nooit een draak gevonden. Eigenlijk heeft nog nooit iemand een levend bewijs gehad. Hij is altijd omschreven. En we hebben speciaal voor deze tentoonstelling een drakenskelet gekregen dat door de Universiteit Gent gemaakt is. Vrij uniek wat we hier zien. Ja, dit is onze Ruby, we hebben hem al genoemd. Het is een prachtig verhaal. De conservator van het Museum Dierengeneeskunde heeft deze gemaakt van een cobra. En er zitten konijnenpoten en hanenpoten aan. En Ruby is een puber. Want we zeiden van, goh, wat is hij klein? Is het een babydraak? Nee, het is een puber. Hij moet nog helemaal inderdaad, zoals pubers ook bij ons zijn, zich vervormen. Hij probeert zijn eerste prooi te vangen. Dus hij heeft een heel prachtig verhaal gemaakt. En dit is heel duidelijk een bewijs van draken is een samengesteld dier. Hoe zou het zijn als we een skelet zouden tegenkomen van een draak? Nou, die zou er zo dus kunnen uitzien. Komende zaterdag zullen om 11:30 spelers en figuranten van het Bezelse Drakensteken een tocht maken door de Venlose binnenstad om met drakendoder Sint Joris de prinses te bevrijden uit de gevaarlijke drakenmuil. Na het afvuren van de kanonskogels zal een 10-koppige drakendans worden uitgevoerd. De dansers vormen een draak die de boze geesten verjagen. En daarmee zal de expositie Draken worden geopend.